Aanvankelijk lijkt er sprake van een steekpartij in de Govert-Bitloodstraat, maar dat blijkt uiteindelijk niet het geval. Wel is er een man flink afgetuigd. Hij is zo ernstig gewond dat hij naar het ziekenhuis moet. 6 mensen worden aangehouden, 4 mannen en 2 vrouwen. Volgens omwonenden was het die avond weer flink raak in het appartement op de tweede verdieping. Gegil, geschreeuw en uiteindelijk dus fysiek geweld. De sporen liggen hier nog steeds in het portiek. Het is bijzonder heftig geweest wat hier gisteravond gebeurd is. De schrik zit er dan ook goed in bij omwonenden hier in de straat. Maar ja, van het appartement waar het gebeurd is, daar wil opmerkelijk genoeg niemand aangifte doen. Toch ligt er wel iemand zwaar gewond in het ziekenhuis, maar het lijkt alsof de zaak hiermee afgedaan is.